Goedemorgen. Dit is een mooi verviersmiddel. Prachtig net? Ja, vertel. Dit is een step. We steppen altijd de afdelendag, de eerste Pinksterdag. En dan Aha. de tweede Pinksterdag, dan fietsen we mee. Dus met nog wat meters maken, no? En nu heeft het hoe we, dus er is net de enige. Nee, maar roepke. En nou, ik hier 2 uur zo, dus dan zie je we 30 wank in. En dit is wel mooi, hè? Maar het fietsen om met het kade waren. Het is leert en kade voeten, maar die steppen rijden. En met de voeten net zo koud, dan staan ze te boeren. Nou, een blokje om. Voor de afdeling moest is het Chelsea zijn. Groter maat net. Als je stikt de hut, ja, dan is het hut. Dit ben je gewoon een maat, dat je zat. Dat doet voor mij al 30 jaar. Wij had nou, ik heb nou 5 keer dien, dus van die wordt 6 keer. 12 uur maken met bal het voet en dan komen we 4 uur medisch, 4 uur om. En dan gaan we even naar bed en dan gaan we maandag fietsen. Zo door dat altijd. Jeetje. Ja, net? Ja, je kent ik wat minder dan, maar... Ja, dat ken ik. Maar het is wel mooie dagen. Als de eerste keer doorst, dan denk je dat het nooit weer. Je moest echt even het onleren. Het is wat aanzetten, maar als de boel sterft, dan wordt die conditie op de fiets ook wel beter. Hè? Maar het rieden ik wel, dat merk je wel. Hoe je dit begon met je? Ja, een beetje gekkig eigenlijk. Een vriend van ons die dat. En een andere vriend van mij die is vastzitter van de fietsenafsteden, Stefan Rekker. En die dat vroeger wel steppen en fietsen achter me goed. Dan zit nu in de kroeg, 4 zaadjes en een andere vriend van mij heet ik die. En zo nou praten we het aan. Dus heb ik de hand na een paar weken. Ja, dat moesten we ook vertellen. Dus en toen de eerste keer weer het verhaal uitstappen, nou ja, als dat bereikt. En toen moesten we ik weet heel goed, we in bal zat hier speciaal violin de eerste keer. En nou, toen nog, hij is er heel veel voor getraind, dus daarna een paar weken. Toen we wel afspreken naar de oordag weer fietsen. En ik slipte bij Stefan, moest naar de trap op daar. En toen de oordag moest ik naar beneden, die trap af. Nou, ik dat normaal in 2 minuten van boven naar beneden, maar ik ben wel 4 minuten bezig geweest. Toen moest ik op die fiets stappen, nou, dat is verschrikkelijk. Nou heb ik een paar keer in, dus nou, ja, wenstre ik wat om. Ja, klaar? Ja.